Een cruciale wedstrijd dus voor beide ploegen. Cambuur die had er al wat wedstrijden in te hellen, maar het wordt ze stadig gewoon woltie dat er punten pakt worden om bij te blijven in de kop van het klassement. En het moet zijn worden, de Jouters zien het belang van deze wedstrijd goed in de gaten. Ze spelen een prima wedstrijd. Hier op de rechterkant, Oebele Skokker. Zucht Drosten voorbij komen aan de rechterkant, maar zit er niet een keer. Het is de eerste ingreep van keeper Wouter van der Steen van Helmond Sport. Maar ook de Brabanders die doen wel mooi, zeker in die eerste fase van de wedstrijd. Hier is het Vasli die het Mar Dijkstra stinlit. De rebound die wordt nog een keer inpikt door Davy Brouwers. En dan is het Gouvens die het oerzit. Wout Drosten die hier direct nog even het lief tussen bij dat schot van Brouwers. Is zo ontsnapt Cambuur aan een F te staan in de beginfase van de wedstrijd. Dit is Bijker. Naar Bakker. Bakker naar Skokker. Skokker naar Bakker. Prachtige combinatie. En er kan Juri Roze de krek net bij omdat centrale verdediger Olivier ter Horst ertussen zit. Maar dan komt de corner. En daar is hij. De corner van Skokker. De kopbal van Hemmen. De nummer 14 van de spits van Cambuur. En hij zet de Jouters in de 24e minuut op een 1-0 vastsprong. Prima corner, prima inkop terug Hemmen. Een verzinnen 1-0 vastsprong van de Jouters op dat stuit. De voorzet dan van de rechterkant. Het all-line op Hemmen en hij rekt de peel. Dit hier een paar minuten na die 1-0 vastsprong al de 2-0 voor Cambuur wijze Kim. Op een ijdel Jouters in de onval. Michiel Hemmen. Gaat voor het eigen avontuur. En zit maar eens een keer op de voeten van Wouter van der Steen. En zo creëerde Cambuur wel de mogelijkheden, maar wist het de scoren net uit te vrijzien. In de tweede helft Melvin de Leeuw van de linkerkant. Zet de bal voor, Roze kopt, Kreknaist. Mooie mogelijkheid voor Cambuur. Op een ei bleef de 2-0 uit en bleef het razendspannend in het Cambuurstadion. Je gaat Hemmen er weer van terug. Een vliegende tackle van Emrula Gouvens. En dat smiet de speler van Helmond Sport maar een gele kaart op. Dat hier echt wel een orenkleur wijzen kunnen. De vrije trap van Cambuur smiet uiteindelijk helemaal niet op. En dan komt Verzeltjek Helmond Sport nog een keer. Hier is het op een ei, Gouvens. Prima schotje, maar Git Kreknaist. Dus hij bleef het 1-0 en beziek je de Brabanders toch nog op Riekese Hichten te komen. Hier komt Stagnits in balbezit, op een kansrijke positie. Zet hem voor, het schot nog eens een keer van Gouvens, maar ook dat Git Naist via de voet van Bijker van Cambuur. Dus dat zwijnt Cambuur in die slotfase toch nog een keer, maar het laatste akkoord is van de Jouters. Melvin de Leeuw op links, passeert prima Olivier ter Horst en ziet dan in de blessuretijd de bevrijdende 2-0 in. Prima actie van Melvin de Leeuw. Hij speelde voor Tigadouini en hij brengt Cambuur in veilige haven. Belangrijk voor ons was door het leveren van strijd dat je dit fantastische publiek achter je krijgt. Nou, dat heb je achter je gekregen. Die hebben eventjes in de tweede helft ons over dat dode punt heen geholpen. Ja, en dan zie je dat een wisselwerking in. Maar ja, dat kun je alleen maar zelf af te dwingen door direct van de kiet af aan duidelijk te maken wat de bedoelingen zijn. En ja, ik denk dat je het gewoon een hele goede verdiende overwinning tegen een hele goede ploeg had.